Zie gebeuren, is dat steeds meer mensen zich bewust worden van onze geschiedenis. Van de rol die Nederland heeft gespeeld in het slavernijverleden, bij de slavenhandel. Zo kwam ik gisteren een mevrouw tegen die tegen mij zei: dank u wel voor uw speech. Ik wist dit helemaal niet. Ik wist niet hoe erg het was. Ze zei: ik heb daar op school eigenlijk weinig over geleerd. En pas omdat dit nu speelt, omdat wij deze discussie met elkaar hebben, ben ik me erin gaan verdiepen. En ze zei tegen mij: u hebt mij de ogen geopend. En dat vind ik heel mooi, want dat laat zien dat de bewustwording echt gaande is. Iemand anders liet mij weten hoe hij worstelt met de geschiedenis van zijn voorouders, omdat die betrokken waren bij die slavenhandel. En dat hij zich daar de laatste jaren van bewust is geworden en zich in verdiept heeft. En hij berichtte mij dat hij blij was dat de Nederlandse regering deze excuses heeft gemaakt, omdat hij daarmee ook zijn schaamte een plek kan geven. En ik denk dat het heel belangrijk is dat we vanuit deze bewustwording, vanuit het weten wat onze geschiedenis is, erkennen wat er niet goed in was, dat we met elkaar vooruit kunnen en weer samen verder kunnen bouwen aan die gemeenschappelijke toekomst.